Het is namelijk zo dat we bewegen op een internationale markt. En daar zijn we min of meer de prijsnemers. De prijzen worden niet door ons min of meer bepaald. Er is geen afwentelingsmechanisme door deze maatregel, neemt de kostprijs toe. En verslechtert dat onze concurrentiepositie op de internationale markt. Na zoveel andere maatregelen die deze overheid heeft gesteld. Die uiteindelijk leidt tot afname van de export van agrarische producten, verse agrarische producten. Deze overheid is bezig vooral geld te zoeken om rond te kunnen komen. Deelt u ook die mening dat dit een soort ook een voorbeeld is van dat je het geld haalt waar je niet zou moeten halen? We begrijpen de omstandigheden waarin de overheid verkeert. Maar de overheid dient ook een gedegen analyse te maken van de problematiek en de oplossingen. En wij denken dat de uiteindelijke oplossing van de financiële-economische situatie van ons land zal liggen in het vergroten van de verdiencapaciteit. Alle maatregelen die getroffen worden op fiscaal gebied, op monetair gebied, die zijn nodig. Maar uiteindelijk moeten we meer gaan verdienen. We moeten meer gaan produceren en we moeten meer gaan exporteren. We zijn een importeconomie. We produceren heel weinig en we exporteren ook bitter weinig. Dus dat moet worden aangepakt. Dus alle maatregelen die getroffen worden om die productie en om die export te schaden, moeten we juist vermijden als samenleving. De overheid moet juist maatregelen treffen om die productie en die export te faciliteren en te verruimen. En daar mist het aan. Je spreekt van een soort verkapte vorm van exportbelasting? Op dit moment betalen wij al 8% omzetbelasting bij de export van agrarische producten. Dat doen wij al jaren. Wij hebben in juni 2020 een Zoom-meeting gehad met de 4 coalitieleiders. Daar hadden wij ook dit punt aan de orde gesteld. Van, schaft u die omzetbelasting van 8% af bij de export van verse groenten en fruit. Dat zorgt voor verlaging van de kosten. En dan zullen de buitenlandse afnemers ook veel meer kunnen afnemen. En dat uiteindelijk zal dat zorg dragen voor een vergroting van de exportvolume en de exportopbrengsten. Dat uiteindelijk ook zijn positieve weerslag geeft in de productie van agrarische producten. Nu verbaast het ons dat ze dat juist verhogen.